Welkom, leuk dat jullie allemaal weer kijken naar de vrijdagavondshow. Het is weer vrijdagavond, Noor zit naast me. We hebben weer een heleboel te bespreken van deze week, dus laten we snel beginnen. Ja, heel veel te bespreken. Het is natuurlijk de week voor de E3, na 2 weken voor de E3. Ja, maar over een week gaan we al. Ja, wij gaan dus volgende week woensdag al. Ja. Dus de volgende vrijdagavondshow die is vanuit LA opgenomen. En hopelijk op een leuke locatie. Venice Beach of zo. Zeker, zou mooi zijn. En we zitten dus nu voor de E3. Wat betekent dat er niet zo gek veel games zijn? Want er zijn dus totaal geen games die uit gaan komen. Hè, volgende week. Gewoon tot 13 juni. Ja. Gewoon geen games. Nee, dat is best lang. Ja, maar iedereen die zit natuurlijk naar de E3 te kijken. Ja, dus er zijn wel heel veel games, maar je kan even niks kopen. Ja, maar er zijn wel heel veel goede games recent geweest die je al kon kopen. Grid 2 en zo, dus er is wel genoeg. Noem nog eens wat, Donkey Kong voor de DS. En Fuse. Fuse vonden wij heel leuk, hè? Die hebben wij Ja, die hebben we even de nieuw binnen. Dus. En de nieuw binnen daar hebben we hebben de nieuw binnen gespeeld. Ja. En er komt ook een prijsvraag. Ja. Dus laten we het gelijk over de prijsvraag hebben. Ja. Als eerste Fuse, die geven we 3 keer weg. Mm-hmm. Voor de Xbox 360 of PlayStation 3 kan je hem winnen. Ja. Dus laat even weten welke versie jij wil. Gewoon op de site meedoen, toch? Ja, op de site. En wij vonden het echt een hele leuke game. Ja, het is een leuke co-op, zeker. Maar of die ook multiplayer en singleplayer heel goed is, dat gaat Noor uitvinden. Want jij bent met die recensie. Heb je gisteren nog gespeeld, gisteravond? Ja, klopt. Dus de recensie die komt zo snel mogelijk online. Maar wat vond je er gisteravond van toen je de singleplayer hebt gespeeld? Leuk. Het verhaal is een beetje cheesy. Even kijken of het echt leuk blijft. Maar tot nu toe, weet je, ik had er weinig van verwacht. En dan is hij best leuk. Dan ben ik er best positief over. Dus check zeker even de nieuw binnen ook. En binnenkort een Noorse recensie dus. Ja. Maar we hadden nog een prijsvraag. We hebben natuurlijk de Logitech Ultimate Loadout. Ja, klinkt goed, hè? Ja, zeker. De Logitech Ultimate Loadout. Ja, maar hij is ook best veel waard. €280 bij elkaar. En er zit een gaming muis, een gaming headset en een gaming keyboard. Ja, wij hebben er niet zoveel verstand van. Maar Tristan die is altijd bezig met de recensies. Van dat soort dingen. Die is er nu ook bezig met al die spullen. Maar die loadout zit volgens mij, ik moet even spieken, de G700 Rechargeable Gaming Mouse, de G230 Gaming Stereo Headset en de G510S Gaming Keyboard. Ja. Dus als je die drie dingen hebt, dan ben je helemaal klaar voor het komende jaar. Zeker, klinkt heel goed voor PC gamers. Dus zeker meedoen. Ja, cool. En dan is het alweer aangekomen voor de nieuwe releases, want games zijn er dus niet. Dus dan, gewoon helemaal geen nieuwe releases. Dat kunnen we overslaan, dus dan gaan we snel door naar het nieuws. En nieuws is natuurlijk wel, maar met Mirror's Edge 2 is een paar keer over geluld. Dus ik hoop dat klopt. Zeggen, toch? Hij is al 2 keer verschenen op het internet, op online winkels, zeg maar. Ja. En dan weet je eigenlijk al dat hij waarschijnlijk zou komen. Maar daarna is hij nog op de site van Electronic Arts gevonden. Ja. Dat is opvallend. Ja, op de helpdesk of zo. Maar ik denk eigenlijk dat die gewoon in ontwikkeling is al heel lang. Ja, dat zeker. Voor misschien is het wel een launch game voor de nieuwe consoles. Er wordt dus gezegd dat het een Xbox One exclusive zal worden. Oh. En dat er gebruik wordt gemaakt van Kinect. En dat zou zomaar kunnen, denk ik. Ik denk, om heel te zijn, gaan we op E3 gaan we iets van die game zien. Ja, zeker. Ik denk in een van de persconferenties. En als jij zegt dat het een Xbox One exclusive gaat worden, dan zien we hem waarschijnlijk op de Microsoft persconferentie. Ja, ik denk het wel. Niet op die van EA nog. Dat als het multiplatform gaat worden, dan komt die op Ik denk dat het best tijdelijk exclusief zou kunnen worden. Maar dan nog gaan ze waarschijnlijk hem bij Microsoft aankondigen en niet bij Microsoft. Het zou een goede set zijn. Die game heeft best veel fans. Hij heeft niet heel veel verkocht, maar toch was het gewoon een heel goede game. Heel goede recensies ook. Dus. Ja. En hij gaat waarschijnlijk Kinect-functies hebben. Dat zou natuurlijk cool zijn als je lekker kan klauteren. En, als het goed werkt. Als het goed werkt, of het dan echt zeker. Cool is de vraag dan of je daar zin in hebt. Hè? Dat vraag ik me heel erg af. Call of Duty Ghost dan, die draait niet op een nieuwe engine, blijkt toch? Ja, engine. Toch engine, best wel misleidend misschien, want tijdens de aankondiging zeiden ze gewoon van we hebben een nieuwe next-gen engine voor de game. Ik was er in ieder geval heel blij mee, eigenlijk wat vernieuwing misschien. Maar we hebben de presentatie gezien, we hebben de game een beetje gezien. Ja, het is niet veel beter, het ziet er wel beter uit, omdat het natuurlijk next-gen console zijn. En er is een hond, een realistische hond, soort van. Maar nu blijkt het dus dat het toch geen nieuwe engine is. Het is gewoon weer de oude engine die volgens mij echt al sinds Modern Warfare 1 gebruikt wordt. En die is gewoon gemodificeerd, heel veel aanpassingen. Waarom zeggen ze dan het is een nieuwe engine? Ik zou zeggen van niet, maar ze zeggen dus er is zoveel verbeterd. We noemen het gewoon een nieuwe engine. Ja. En we hebben geen tijd om ook gewoon vanaf de grond af aan te beginnen. Maar het is toch wel een beetje misleidend. En het zal ook wel een marketingbeslissing zijn geweest om een lekker een nieuwe engine te noemen. Maar anderzijds moet je ook denken, als wij XGN vernieuwen, vernieuwen we ook niet alles. Ja, klopt. En dan noemen we het toch een nieuwe XGN.
zeg maar. Dus, ja, doen wij dat? Dat gaan wij gewoon doen. Want dat kunnen we alvast teasen. We komen waarschijnlijk deze week, ja. Dus misschien nog zelfs dit weekend, maar waarschijnlijk na het weekend met een nieuwe frontpage. Dus ja, daar kunnen jullie allemaal naar uitkijken. En dat noemen wij ook gewoon de nieuwe frontpage. Terwijl die eigenlijk gebaseerd is op de oude frontpage. Toch? Dus ja, ergens mag het ook wel. Nou, bij gameontwikkelaars zijn we gewoon gewend, als er iets een nieuwe engine wordt genoemd, dan begin je gewoon van het begin af aan. Klopt. Goed, Electronic Arts dan die zegt nog 4 jaar lang de oude consoles te gaan steunen. En dat is wel een erg opvallende uitspraak hoor. Zeker, dat is nog heel lang. Maar dan moet je natuurlijk ook afvragen om welke games het gaat. Het zal wel in ieder geval om FIFA gaan en allerlei sportgames. Maar dan nog, ze deden ze ook niet bij de oude Xbox en ook niet bij de PlayStation 2. Ja, nou, maar... Ja, PlayStation 2 wel volgens mij, maar de oude Xbox werd niet PlayStation video, zou best kunnen, die deed het heel goed. Ja, die was natuurlijk goed verkocht. Maar ja, je moet je gewoon even afvragen om welke games het gaat. Misschien gaat het echt alleen om de sportgames. Ja, en dat Battlefield 5 gewoon echt alleen exclusief next-gen is. Het gaat om een terugkerende franchise die gewoon heel breed het goed doen, zeg maar. Misschien Battlefield dus ook nog wel. Maar ja, ik denk een Battlefield 5 dan inderdaad, die zou het al niet meer trekken op die consoles. Ik denk het ook. Dus dat lijkt me onwaarschijnlijk. Maar ja, het is wel opvallend dat ze nog zo lang met die ondersteuning door willen gaan. Maar ja, ze hebben natuurlijk een grote userbase. Veel mensen die consoles hebben, dus dat betekent ook gewoon veel geld binnenhalen, denk ik. Ja. Dus dat, ja, dat lijkt me wel logisch. Klopt. En dan Free Record Shop, die zijn failliet, helaas. Ja, jammer. Ga jij een beetje naar de Free Record Shop? Nooit. Ik ben nooit in mijn leven iets bij de Free Record Shop. Zo, nou, ik heb er wel een paar keer voor gestaan. Er staat al zo'n bak stond er buiten. Ja? Met twee dvd's voor de prijs van 1 of zo. Ja, klopt. Dan stond ik me altijd te kijken en dan dacht ik, ja, waarom zou ik dit überhaupt gaan kopen? Dan heb ik weer twee van die vage hoesjes in mijn huis. Dat is allemaal groot. Het is nog steeds €10 of zo voor twee van die dvd's. En het waren nog niet echt superfilms of zo ook. En meestal had ik ze al gezien. Ja, dus, oké. Ja, ik Free Record Shop was niet mijn favoriete winkel. En dat was denk ik ook een beetje een probleem. Het was niemands favoriete winkel meer. Terwijl er nog best wel heel veel games werden verkocht. Ja, ik ging er wel af en toe heen. Ik kocht er ook af en toe muziek wel. Dus ja, prima winkel. Jammer dat die gaan sluiten. Misschien maken ze nog een doorstart. Dan gaan ze zeg maar als een iets kleiner bedrijf door. Ja, dat is alleen in Nederland. Klopt. In België gaan ze gewoon door. Gaan ze sowieso door, ja. Dus in Nederland wordt het misschien wat kleiner. In België wordt er nog genoeg verkocht. Maar het probleem met heel Free Record Shop was denk ik dat online deden ze niks. Je kon niet online... Nou, kon je niet ze echt zeggen natuurlijk van wel. Ze zeggen dat ze online en offline actief willen zijn. Ja. Dus in de winkel en op de website. Maar ja, dat zegt zo'n beetje elk bedrijf. Ja, maar ze hadden gewoon mee moeten... Ze zijn zeg maar door Free Record Shop zijn eigenlijk alle kleine winkeltjes een beetje vernield vroeger. Hè? Ja. Dus toen Free Record Shop kwam was een keten, ging iedereen daarheen, was goedkoper dan al die lokale gameshops. En nu is het natuurlijk de Mediamarkt die dat weer doet. Precies, de Mediamarkt, maar ook de bol.com en weet ik het, andere online winkels. En dat heeft Free Record Shop heel stom gedaan. Ze hebben niet een goede online winkel neergezet en dat had ze kunnen redden. Dus misschien dat dat nog gaat gebeuren, maar ik verwacht het niet. Ze zijn nu gewoon te laat al ook, denk ik. Ja. Het is geen weekamp of zo. Dat hebben ze niet gelukt. En Microsoft die legt alvast de namen vast voor Kinect One en Kinect voor Xbox Fitness. Sorry, Kinect One en Xbox Fitness. En dat is dus grote kans dat launchtitels worden. Ja, en ook nog exclusieve titels voor de Xbox One. Ja. En dan, Maar wat moeten we onder... Wat denk je dat Kinect One dan gaat doen? Wat moet ik daar maar... Kinect One, het zou gewoon een beetje de standaard game voor Kinect worden, denk ik. Dus een soort van party titel misschien. Ja. Weet je, wat minigames en zo. Maar misschien is het wel helemaal geen game. Is het gewoon Kinect voor Xbox One. Kinect One. Hoe bedoel je? Misschien gaan ze die Kinect gewoon zo noemen. Dat zou wel kunnen, maar volgens mij is het patent aangevraagd op een game. Maar in ieder geval, als dit dus twee nieuwe games zijn, exclusieve games, dan kunnen we ervan uitgaan dat er zijn in ieder geval 5 exclusieve titels aangekondigd. Ja. 3 daarvan zijn dus Kinect-titels. Ja. En daar zal niet iedereen even blij mee zijn. Nee. Want kijk, er zijn natuurlijk 15 exclusieve titels aangekondigd. Ja. En ja, dan heb je straks misschien heb je er 9 of 10 Kinect-titels. Ja, wat zit er nu onder de aangekondigde titels? Forza? Motorsport 5? Klopt, dat is dus geen Kinect-game. Daarnaast heb je die van Remedy. Ja. Quantum Break en dan heb je nog Rise en deze twee Kinect games. Ja. Rise is natuurlijk ook een Kinect game. Ja, precies. Dan nog een nieuwtje over Microsoft verwachten tussen de 400 miljoen of 1 miljard Xbox Ones te verkopen.
Ja, dat is, ik weet dat is eigenlijk niet hoeveel de 360 is verkocht, maar volgens mij is dit wel meer. Dit is meer, ja. En, maar ik denk dat ze dat ook verwachten, omdat ze dus die tv-functionaliteiten en ja. die mainstream-functionaliteiten erin gaan stoppen. Zodat eigenlijk iedereen dus een Xbox moet gaan kopen als ja, ze een nieuwe tv als, als ze echt €400 of zo in de winkel kopen, dan gaat het ze denk ik niet lukken. Maar ja. volgens mij gaan ze dus echt de deal sluiten met tv-aanbieders en zo. Ja. Weet je, dat ze gewoon voor $20 per maand of zo, krijg je gewoon een Xbox One ja. met tv erop. Dus ja. zo gaat het ze best wel lukken. Ja, ja, precies. Dus het zou zomaar kunnen. En er werd ook gezegd door EA, Xbox One en PS4 zijn een generatie voor op de PC. Ja, maar... Wat moeten we ons daar maar voorstellen? Nou, dat die hardware en vooral de structuur en zo van hoe je is gemaakt, ja. dat is gewoon beter dan PC's. Oké. Okay. Maar ja, of dat echt zo is, weet je. Ja, ik vraag me af. Volgens mij, wie zei dat ook alweer? Dat de Epic Vice President. Ja, die zegt gewoon dat het bullshit is eigenlijk. Ja. Weet je, PC's die hebben gewoon veel meer RAM, die kunnen gewoon veel meer. Ja, je dus kan er ook zoveel in stoppen als je wilt uiteindelijk. Precies. Toch? Je kan een super PC maken, dat is altijd beter dan de Xbox One. Dus precies, dat denk ik dus zelf een raar verhaal. En Epic die zijn ook wel wat meer van de PC-games, hè? Dus, ja, die zijn ook heel veel bezig met het maken van engines en zo, die hebben daar zeker verstand van. Ja. Dus ja, overdrijving van EA, denk ik. Ik denk dat EA ook een beetje overdrijven, maar ze moeten natuurlijk een beetje die nieuwe consoles promoten. Maar ja, heel veel console-nieuws dus. Nog eentje. Xbox One Cloud heeft de capaciteit van 3 consoles. Ja, dat zegt Microsoft. Ja. Omdat ze zo echt veel meer kunnen doen dan niet de directe functionaliteiten, maar bijvoorbeeld dynamisch licht en zo. Ja. Dat kan de cloud gewoon allemaal voor je genereren. Ja. Maar ja... Dat je console dan echt 3 keer zo krachtig is, lijkt me zeker niet. Dat zou dus ook waarschijnlijk de reden zijn waarom EA het al noemde als de Xbox One en PS4 zijn een generatie voorop. Omdat ze dus eigenlijk 3 keer die kracht in één console... De PS4 die doet het denk ik niet. In ieder geval dat is niet aangekondigd. Oké, okay, maar voor de Xbox One dus wel. En, ja, maar of het echt zo is, de ontwikkelaar van Braid, die heeft dus gereageerd en die zegt ook dat het onzin is, dat het zelfs een leugen is. Ja. Dat Microsoft een stelletje leugenaars zijn. Dus... Ja, ik denk eigenlijk ook dat het gewoon een zware overdrijving is. Ja. En je kan natuurlijk ook niet afhankelijk zijn van die servers, want dan krijg je net als bij bijvoorbeeld SimCity, ja, dat gewoon de helft van de game die werkt dan niet. Ja. Dus dat volgens mij gaat het niet, volgens mij is het weer een overdrijving. Ik denk het ook, ze lopen gewoon flink te overdrijven nu allemaal om een beetje hun consoles te promoten. En dat gaat een beetje te ver, ze schieten te ver door daarin. Ja, we moeten het eerst gewoon zien om het te geloven, zou ik zeggen. Ja, waar ik persoonlijk ook vind dat iemand te ver doorgeschoten is, is dat hele Curiosity van Molyneux. Want hoe zit het nou? Er is nu een winnaar of zo? Wat is er nou gebeurd? Molyneux die staat natuurlijk bekend om zijn grote uitspraken en beloftes. Ja. En die komt hij meestal niet na volgens de fans dan. Ja. Volgens de helft van de fans. Dus deze keer heeft hij een Curiosity Cube aangekondigd. Ja. En dat is een soort van game. Heb je een groot blok. Ja. En dat bestaat uit echt biljoenen deeltjes gewoon. Ja. En die kunnen gamers gewoon wegtikken. Ja. En dat hebben miljoenen gasten dus gedaan. Ja. Om al die blokjes weg te tikken. Om uiteindelijk de laatste gast die dus het laatste blokje wegtikt. Die opent de box. En die komt er dan zeg maar achter, die krijgt een prijs. Ja, die komt erachter wat er in de box zit. Ja, en de box die zou zijn leven veranderen. En nou, dat is dus gelukt. Een gast uit Schotland, uit mijn hoofd volgens mij, die heeft gewonnen. Edinburgh of zo. Ja, uit Edinburgh, dat klopt. Die heeft dus gewonnen en die mag nu de god zijn in de volgende game van Molyneux. En hij krijgt een geldprijs, dat vind ik belangrijk. Ja, hij krijgt natuurlijk een deel van de opbrengsten van die game. Ja, dat is wel leuk. Hij krijgt een deel van de opbrengsten van de volgende game van Molyneux. Maar als Molyneux volgende game weer dat bestaat uit het blokjes drukken, dan krijg je niet heel veel. Dat is Godus. Dat is een soort van Godus simulatiespel. En die gast, de winnaar, die is dus een god. En die kan een beetje bepalen zeg maar, wat de regels zijn voor alle andere spelers. Ah, op zich wel leuk. Dat kan hij ongeveer een jaar doen of zo. Ja. Vraag je natuurlijk wel af. Wordt het niet een soort van fulltime job voor die gast? Ja, waarschijnlijk wel. Maar hij zal er wel genoeg geld voor krijgen, denk ik. Maar ik snap er eigenlijk helemaal geen zak van. Er is dus, Molyneux heeft dus een game gemaakt. Ja. En dan moet je blokjes wegklikken. En er zijn serieus mensen in deze wereld die dat doen. Het is en dan gewoon maandenlang, want het is al sinds november 2012. Ja, het is wel ziek. Maar het is natuurlijk een sociaal experiment. Ja. Van Curiosity. Word nieuwsgierig. Wat zal er in de box zitten? Ja. En mensen die doen dat ook gewoon. Maar ik zou na 3 weken blokjes klikken wel eens niet meer nieuwsgierig worden, denk ik. Ja, precies. Maar het zijn natuurlijk heel veel spelers die samen hebben gewerkt. Dus er zijn heel veel mensen die een paar blokjes hebben geklikt. Ja. Want die gast die dus uiteindelijk gewonnen heeft, die was dus een uur van tevoren of zo pas begonnen. Ja, dat heeft hij echt heel even een uurtje klikken getimed. En toen bam, wat. Ja, volgens mij hebben echt heel veel mensen zo gedacht. Van weet je, ik doe gewoon op het laatste moment mee. Ja, maar hoe weet je wanneer het laatste moment is? Dat weet je niet. Ja, dat weet je niet, maar je gewoon af en toe even kijken van hoeveel lagen zijn er nog. Ja.
En dan gewoon... Oh, je gewoon, kan zien hoeveel lagen er zijn. Dat kon je ja, zien. Volgens mij wel. Ongeveer. Lijkt me wel. Oké, nou, heel grappig experiment dus van Molyneux. Maar nu nog maar afwachten hoe zijn nieuwe game Goddess het gaat doen. En Goddess, ja, dat was eigenlijk weer het laatste, het belangrijkste nieuws van deze week. Het was een heel erg interessante week. Heel veel geruchten en speculaties dus over die Xbox One. Ja, gewoon even wachten op de bevestiging. Ja, natuurlijk. We moeten gewoon even de E3, de games zien. En dan gaan we waarschijnlijk ook eindelijk de PlayStation 4 gaan we zien op de E3. Dus dat is maandag op de persconferentie zijn we ook bij. Ja. We gaan de games zien die ervoor uitkomen en we gaan de release data hopelijk horen. Dat weet ik nog niet zeker. Zou ik ik hoop de release data en de prijs ook gewoon. Exact. En de prijs gaan we waarschijnlijk horen en dan gaan we gewoon eindelijk een keer de details weten van al die, Precies. dingen. Voor de rest zijn natuurlijk deze week nog wel heel veel recensies voor ons weer verschenen. En wat stond er allemaal op het programma? Ja, als eerder hadden we The Incredible Adventures of Van Helsing. Ja. Die is door Tom gespeeld, een PC-game. Ja, drie dagen in Budapest zat hij. Ja, heel leuke trip was dat. Het is een top-down game, net als Diablo bijvoorbeeld. Ja. En ja, hij was er heel tevreden over. Hij heeft gewoon een dikke 8 gekregen. Ja, hebben we van Tom nog wel eens foto's gezien van die Budapest-trip? Ja, toen zat hij op die, hoe heet die ding ook alweer, van die wagentjes dat ze zo vooruit leunt. Oké, hebben ze op Facebook gezet? Of? Ja, volgens mij wel in ieder geval. Dan moeten we nog even kijken dan. Zag er wel grappig uit. Als ze niet op Facebook staan, gaat Noor ze straks op Facebook zetten. Ja, zeker. En dan kun je nog even Budapest-trip van Tom zien. Voor de rest kwam er uit de Reus game. Van Nederlandse bodem. Ja, zeker. Dus heel cool. Wouter gaf die ook een 8,5, dus is ook nog een hele goede game. Ja, het zag gewoon leuk uit. Van die gasten die dat ontwikkeld hebben. Oh, dat weet ik niet uit mijn hoofd. Uit Utrecht of zo, de hoogschool van Utrecht weet ik veel wat. Ja, maar die hebben wel een game. Grappig, en dat schijnt dus een heel leuk spelletje te zijn om even op te pakken. En volgens mij niet full priced. Dus, ja, het is een Steam game, dus, dus dat is redelijk succesvol, zeker. History Legends of War dan, die werd geregisseerd door Lars en die was niet zo goed. Nee, het is een game natuurlijk gemaakt door de History Channel. Ja, die maken tv en blijkbaar willen ze er ook even games maken. Ja. Maar ja, dat gaat niet zo goed. Het is een strategisch spel. Volgens mij turn-based, maar ja, hij heeft gewoon een 3 gekregen omdat het crap is gewoon. Maar was er niet een andere reden voor dat ze dat hebben gemaakt of zo? Dat ze dachten van... Nou, misschien waren ze gewoon met een documentaire bezig of zo, wilden ze die ook in game. Ja, misschien willen ze zo toch een groter publiek aantrekken door games te maken. Ja. En ja, dan zie je gewoon dat de kwaliteit niet heel top is. Nee, precies. Dus dat... blijf tv maken, zou ik zeggen. Ja, blijf tv maken. Dat doen ze wel heel goed, hoor. Op History Channel. Hartstikke leuk. Dan Might & Magic Heroes 6 Complete Edition. Die kreeg ook een 7,5 van Wouter. Ja, volgens mij gewoon een beetje alle uitbreidingspakketten en zo gewoon bij elkaar. Ja. En dat is gewoon een mooi pakket geworden. Ja, die game was gewoon al goed. Dus dat is gewoon leuk om in huis te halen als je nog niks van Might & Magic Heroes 6 in huis hebt. En je denkt van, dat vind ik een coole game. Klopt. Dan Jacob Jones and the Bigfoot Mystery, een PS Vita game. Hij is gespeeld door Rox. Ja. Geen full price game. Leuke spel waar je in 3 uur of zo kan je er gewoon helemaal doorheen komen. Ja. Maar ja, hij was gewoon heel leuk. En Rox heeft hem daarom een dikke 8 gegeven. Ja, eindelijk weer een goede game voor de PS Vita dus. Dus PS Vita gamers, haal hem zeker in huis, want jullie hebben al zo weinig. Dan Thunderwolf. Wolves die kreeg een 6,5 van Laura. Weet jij iets van Thunderwolves? Ja, zeker. Die recensie heb ik al gelezen. Het gaat over een helikopter shooter. Ja. Maar het is echt heel over de top. Jaren 80-achtig. Je kan gewoon alle kanten heen. Okay. En weet je, het is niet heel realistisch of zo. Het is gewoon echt dik arcade. Gewoon echt honderden helikopters die gewoon allemaal elkaar kapot schieten. Grappig. Dus het is wel grappig, maar niet heel goed. Nee. De graphics vallen ook een beetje tegen. En de maar is het full priced of is het een download? Het is een downloadbare game nu op de PC en later nog naar de 360 en PS3. Oké, maar bij Thunderwolves, die naam, zou ik niet verwachten dat het een helikoptergame is. Jawel. Ja? Thunderwolves? Ja, je had toch Airwolf en dan heb je nu Thunderwolves. Oké, nou ja, apart. Goed, verder de Starship Demery 6,5 van Tom. Daar had ik ook niks van. Starship Demery? Ja, volgens mij is het een iOS game. Of nee, 3DS dacht ik. 3DS. Het is echt heel mysterieus avonturenspel. Waarbij je weet gewoon niet wat je moet doen. Je weet ook niet wat de knopjes zijn en zo. Je moet gewoon zelf uitvinden. Op een gegeven moment moet je een robot hacken en die bestuur je dan. En heb moet je daar wat mee? Eigenlijk dat niet. Dat is het James, dat je alles zelf moet uitvinden. Vind ik zo vervelend. Nou, ik vind het eigenlijk wel leuk. Dat je grappig. Gewoon niet aan de hand wordt gehouden. En dat je gewoon echt skills moet hebben. Ja, was een beetje zoals met...
hoe heet die, goed, dan ben ik die naam ook weer kwijt. Die game voor de PlayStation of PS Vita was dat. Dan moest je bommetjes met verf gooien en dan kon je de wereld ontdekken. Oh ja, ik weet wat je bedoelt. Iets met een gans of zo. Een swan. De swan. Iets met swan. Unfinished swan. Vond ik ook, ik had het daar niet zo op. Ik vind het wel leuk. Vooral voor gamers die echt wel indie games houden. Een beetje kunstzinnige games. Ja. Maar ja, het probleem met deze was dat de kwaliteit gewoon tegenviel. Ja. Weet je, het geluid was vrij irritant en... En het was ook, je wist niet wat je moest doen, maar het was ook niet per se uitdagend. Nee. Het was gewoon heel verwarrend eigenlijk. En daarom heeft hij een 6,5 gekregen. Ja, precies. Nou ja. Ja, maar ja. Waar ik wel veel naar uitkeek was Grid 2 van Codemasters. Die natuurlijk uitkwam voor 360, PS3 en volgens mij ook PC. En die valt toch wel tegen, want hij kreeg maar een 7,5 van Sebastian. Maar een 7,5? Ja, dat is toch ik had echt verwacht 9 of zo. Ja, oké. Dat ging volgens mij vooral om de cockpit view. Ja, die was er niet. Die is er dus gewoon niet meer. Maar wat doet dat? Ik zit nooit in cockpit. Ik ook niet. Yes. Maar blijkbaar zijn er heel veel gasten die vonden dat echt geweldig. Ja. Dat je gewoon echt een realistische binnenkant van je auto hebt. Maar het werd ook nauwelijks gebruikt. Dat hebben de ontwikkelaars al gezegd. Daarom hebben ze het waarschijnlijk uitgeteased. Ja, precies. Maar dat is gewoon een beetje opgeofferd. Zij proberen een soort van realistische arcade, realistische race neer te zetten. Precies. En dan halen ze de cockpit view eruit. Dat is best gek. Toch? Ja, maar het werd dus niet genoeg gebruikt en hebben ze gewoon gezegd van ja, we gaan ons op het uiterlijke richten. Ik heb laatst toen ik in New York was voor de Namco Bandai Global Gamers Day, toen hebben wij ook met Grid 2 gespeeld. Ja. En met een stuk of 10 journalisten was dat tegelijkertijd. En dat was toch wel echt heel vet hoor, die multiplayer. Zeker als je tegenover elkaar zit. Ik ben altijd groot fan van LAN of co-op. Ja, precies. En dit was toch wel echt heel vet tegen al die mensen. Ja, hij heeft ook gewoon split screen. Ja, split screen zit erin. Hij rijdt echt super lekker. Die tracks zijn geweldig ontwikkeld. Dus je kan echt makkelijk, niet makkelijk, maar er zit gewoon zo'n goede flow in die tracks. Dat je denkt van oké, dit is gewoon, hier is lang over nagedacht. En dan door die cockpit view, en waarschijnlijk ook nog wel wat bugs, hè, want er zaten ook flink nog wat bugs in. Ja. Hebben ze toch dan een 7,5 maar weten te bemachtigen. Terwijl ze ook met hun online systeem, ik weet even zo niet hoe dat heet, maar iets van, hoe noemt de EA dat ook altijd weer? Niet voor speed, nou ja goed, je weet het. Ja, ik weet precies, RaceNet of zo. RaceNet, ja. Dat was ook heel erg goed in elkaar gezet. Ja. Maar goed, het valt dus uiteindelijk volgens Bastiaan, en ik heb ook meer recensies wereldwijd gezien, toch een beetje tegen. En dat is. Ja, het valt een beetje tegen, maar dat betekent niet dat ze hem nu niet meer hoeft te halen. Het is wel een van de enige goede race games dit jaar. Klopt. Denk ik. Dus volgens mij is hij gewoon hartstikke leuk. Dus. Ja, zeker. En, het is een aanschaf waard. Ja. Nou, dit was de vrijdagavond zo weer aflevering 109 volgens mij alweer. Ja, beetje. Zoiets. En volgende week dus aflevering 110 vanuit Los Angeles. Misschien met Noor, misschien met mij, misschien met Rob, misschien met iemand anders. Michael is er misschien bij. Nee, Michael volgens mij nog niet. Volgende week woensdag. Maar goed, we gaan het zien. Ja. En dan houden we jullie op de hoogte van alles rondom de E3. Sowieso komt er dus waarschijnlijk een nieuwe frontpage aan. De iOS-app is bijna af, Android-app is bijna af. We gaan alles launchen en op de E3 gaan we heel veel coole programma's maken. Zeker. Jij bent erbij, ik ben erbij. Ik heb er zin in. We gaan heel veel zin hebben. Tot volgende week. Tot volgende week.